In Snits staat het Dr. Wumkeshoes, een van de grotere tehuizen van zorggroep Tellens. Petra Zwaan werkt hier als activiteitenbegeleidster op de dagbesteding. Dit is een opvang van mensen die meer structuur in haar dag nodig hebben, of dreigen te vereenzamen. Zoals ouderij met dementie of psychosociale problemen. Vrouw van der Bergt gaat naar zijn dagbesteding, want zij had beginnende dementens. Te jaren met haar hoen Lars helpt Petra vrouw van der Bergt op. Goedemorgen, mevrouw van der Bergt. Ik kwam u ophalen. Oh ja. Voor een kopje koffie. Nou, dat is gezellig. Ja, hè? Ja. Mijn werk houdt in, ik ontvang de meeste maas om 9 uur. En dan bied ik ze een kopje koffie of kopje thee aan. Of wat ze wat oors willen. En wij doen activiteiten als de krant nemen, zingen, bewegen, speeltjes. Het is maar krek wat ze willen. Lars is ook mee. Ja. Hij luistert ook mee, hè? Ja, hè? Lars? Mijn hond is zo'n jaar oud en die gaat ik sinds 2 jaar mee naar de dagbesteding. En dat is het een heel positief effect op de mensen. Ga je mee, Lars? Nou, ik was een beetje in de war. Ik heb in Ierlanden gezeten eerst. Toen was het aardig goed weer en toen mocht ik hierheen. En zo ben ik hier gekomen. Ja, dan zit je alleen. Ik had wel broers en zussen, maar ja, die zijn ook getrouwd en zo. Dus dat was natuurlijk wel heel prettig dat ik hier kon komen. Goedemorgen. Hoi, goedemorgen. Goedemorgen, de jong. Nou, de fleur zit er alweer in. Voordat de activiteit van Hewitt begint, gaat Petra eerst bij alle ouderen langs in de groep om haar persoonlijk te begroeten. Het contactmaatje is heel belangrijk, omdat gewoon ouderen toch haar ziektebeeld in haar celstrietje te keren. Petra's hoen Lars helpt er ook bij. Het is heel makkelijk contact maken met een beest, of dat nou een hoen is of een kat. Maar ze maken daar heel makkelijk contact mee, want ze worden net veroordeeld. Dus dat is heel mooi om te zien. En je hebt eigenlijk altijd een lachen verschijnen als die hoen even bij hun komt. En hij is mijn kameraad. Ja. Nou, kunt maar een rare kerel, ja. Nou zeg. Is toch niks raars aan, die jong? Hè? Je kan beide de fleur er altijd wel wat in horen. Ja. Hè? In Elverstaten in Wietmarsum gaat Geeske naar het trouwpeer van der Zee. Ja, als ik binnenkwam, familie van de Zee, ja, gewoon een hele gezellige familie. Die vind ik heel gezellig dat we hier komen. Dus vandaar even een praatje, even de dagen even eraan nemen. Maar hij hem lekker sliepen? Oh, daar ben je. Ja. Ja? Ja. Nou, hartstikke mooi. Ja. Nou, dan ben ik maar los, denk ik. Ja, bij je. Ja, wij douchen haar 2 keer in de week. We bieden hulp als het nodig is. Die man onjouwt van nou, het lukt net. Of, ja, dan ben je er natuurlijk. En het 2 keer in de week douchen, ja, dat is toch een stukje verlichting van de partner. Ze kreeg vrij jong ruimen, 28 jaar. Toen is de ruim gewonnen en toen was Famke weer hier. Dus dan al, ja, is het altijd net makkelijk geweest. En toen heb ik in 2001 heb hem roer de hand. De hele rechterkant weer lam. Maar ja, ik kon nog praten, gelukkig. Dan wil je wel weer minder, kun je wel begrijpen. Maar ja, we willen weer bij je op klauteren. Als je nou in één keer waait. En ze heeft een douchestoel die bevestigd is op een morgen. En dan zet ik vast de douche aan. Ja, dat duurt soms even voordat hij lekker warm is. En eerst heb ik altijd zelf dingen. Nou, toen ik nog knap weer, van die broerte. Toen heb ik het al zelf dingen, Maar wie zit... Nou ja, die hoorn die komt net een washandje omkraaien. Nou later dan vind je wel wat uit dat je je gezicht waschen kennen, maar dat is eerst net zo. Is het zo goed? Hij is een beetje warm. Beetje warm. Je man heeft eronder staan, hè? Ja. Van der Zee en de vrouw wenen al een aantal jaren in de Oerleuwente. In tegenstelling om Van der Zee zelfs wie Alverstaten van zijn vrouw al bekend terrein. En de vrouw kwam hier al zingen hier op een dagbezorging, dus ze kon mijn vrouw weer vrij geworden.
Ze zeiden, nou, dat is huid wat krijgt, dan is het net zo bij. Ja, ik wimpelde dat maar een beetje aan, ik zou wel redden. Maar ze hingen wel gelijk voor zichzelf. Toen zei ze, maar die zag al op, ja. En toen hebben we hier opgejoend. Dan ben je belangrijk. En maar een soort genoegen. Voor Van der Zee is het vooral belangrijk dat ze in de oerleuwente nog vrij zelfstandig wijnen kunnen. Ik eten ze zelf. Maar dat hoeft niet, dat mag je zelf weten. Maar daar ben je zelf baas in. Ik moet het graag doen. Als ik thuis kwam, stond hij een kleer. Maar ja, toen ze die broden kregen had, en toen winkel uit mijn werk was, nou, ik zei, nou draaien we er allemaal om. Ik zei, nou doe ik het. Maar ik zei, ik moet het al een beetje leren, want ik kon het net zo goed, ja, daar ben ik eerlijk in. Zijn goud vrouw Van der Zee kleer is met douchen, neemt haar man de zorg van zijn vrouw oer. Vrouw Van der Zee vindt het noffelijk dat haar man voor haar zorgje kan. We zijn er al. Die hebben we al op. Maar dan ben je te lang voor om bij elkaar te waaien, want dan gaat je het werk altijd nou. Nou, daar heb ik een goede praat gezegd. Nee, gelukkig niet. Maar dan moet de studie, hier studie even zeggen, maar niks meer. Dat ken ik niet, want ze zullen wel zeggen, wat moeten we maar zo raken. Ja, dat is nog haar taal, weet je. Ja. Dat even zeggen. Nou, tot kijk. Ja, tot kijk. Oké. Hoi. Doei. In Hielkestein in Balzert gaat Reenske Koopman naar het trouwtpeer Molenmaker. Zij wijnen zo'n een ier in een oerleuwente. Vooral vrouw Molenmaker, die het min op een gong is, had zorg nodig. Goedemiddag. Hallo. Wil ik even een eindje erin, hè? Ja, dat is goed voor jou, hè? Maar omheen. Dan moeten we maar even omheen. Ja. Zo is het. Zo. Nou, de gang even op. Ja. En zo krijgt fietsen. Oh, nou, ben je mooi op tijd. Ja. Nee, je bent net handtastelijk weer, hè? Denk erom. Nee. Hoe is het, vrouw Molenmaker? Best. Ja? Ja. Het rennen gaat maar goed. Ja, hè? net een hutje. Net de hut. Nee, en elke dag een eindje. Ja. He, ze blijven wat in beweging. Ja, juist. Ik ga nooit maar een dag met Jesse naar mijn werk. Dat ik denk van, oh jakkers, dan maak ik aan het werk. Nooit. Ik heb er altijd een plezier in. Ik heb altijd in die zin wel lol. Ik heb wel praat met de mensen. Het inspireert me elke dag nog. En hoe is het met jou, Molenmaker? Prima, uitstekend. Ja? Ja, Hoe is het met jouw tien? die is helemaal beter. Mooi zo. Die is helemaal beter. Voor hen wennen wij in Skraat. En daar hebben we een aardig huisje. Dat een allerprachtigst nog uitzicht. Ja. Wij konden altijd de scène opkomen, scène onderkomen. Ja. En we gingen heger het heen. En dat moest onderhouden door het trommelman. En hij kon dat blijst net meer aan. De laatste 4 maanden, dat had mijn meeste tijd werd. We hadden maar plezier wennen, maar dat... Ja. Maar als je de baas moet alle dagen een eindje fietsen, was Veldrum net happy. Hey. Wij hebben altijd wel aardig pijn als zelf het zelf. Dat kan horen dan net begrijpen, maar het is een voorrecht uit de jaren binnen. Maar het geldt wel meer werk als je alleen bent. In de Dr. Wumkeshoes in Snits werk je activiteitenbegeleiders tussen Djoeke en Petra Joet op de doorbesteding. Maar eerst kan ze nog even rustig zitten blijven, want Joet begint een bijzonder project. Theatergroep Veder komt een voorstelling aan. Speciaal van mensen die problemen met het onthouden hebben. De voorstelling moet ervoor zorgen dat ouderen die er nog joggen minder in haar cels keert binnen. Mijn naam is Dries Drommel. Dries Drommel. Drommel vind ik niet zo leuk. Oh, maar Dries vind ik leuk. Ik ben Jet Bok.
Wij maken theater voor zwakke doelgroepen. Wij werken veel met contact, theater als contactmiddel. Wat wij doen tijdens een theatervoorstelling heeft met contact te maken. Het is al heel belangrijk hoe we binnenkomen. Dat ieder mens gezien wordt. Dus wij vinden het heel wezenlijk dat we 1-op-1 contact maken. Dat we iedereen begroeten. Mensen die de mens zijn ook mensen die een beetje in hun eigen wereld zitten. Dus je moet mensen ook echt 1-op-1 aanspreken. Mensen voelen zich daardoor ook gezien. Tjeerd van der Land. Zo is, ja. Komt u ook van het land? Van het Frieske platteland. Zo is, ja. Zo is. Zo is. Friesland Bobben. Friesland Boppen. De rest in de... In de groppen. Als je mensen kijkt met geheugenproblematiek, contact maken is natuurlijk wezenlijk voor elk mens. En dat is voor mensen die dement zijn of anderszins met geheugenproblematiek te maken hebben, niet meer vanzelfsprekend. En daar kun je theater heel goed inzetten om die stroom zeg maar op gang te brengen. Jet, die ging achter de muziek aan. Ja. Oh, leuk hè? Ja, heel leuk. Vroeger was er zo'n heel mooi lied, dat mocht ik wel eens zingen op school. Mijn grootvaders klok was een statige klok. En dan gaan wij in de dingen die wij doen, de liederen, de poëzie, de verhalen die we hebben, gaan we eerst naar het lange termijn. Het lange termijn is dat stuk in een mens wat gewoon intact is, waar moeder bij hoort, waar school bij hoort, waar gewoon de wereld nog heel is, om het zo maar te noemen. Dus dat gaan we eerst aanspreken, waardoor je dan merkt dat de mensen open gaan staan. En dan doen we ook poëzie en verhalen en liederen op het korte termijn. Toen was het met haar gedaan en voorgoed is het stil blijven staan. We zingen heel veel verschillende liedjes. Want we zingen liedjes die uit de jeugd van de mensen komen. Daar kunnen we een herinnering mee losmaken. Dan probeer ik door middel van het lied wat ik uitzoek een bepaalde emotie aan te raken. En daarvan denk ik dat het de mensen ook raakt. Of je nou nog wel je geheugen hebt of niet. Je begrijpt gewoon wat er met zo'n tekst bedoeld wordt. Er was maar één familie in het dorp die televisie had. En dan gingen we het hele dorp, als er dan iets op was, er was ook bijna niks op de televisie natuurlijk. Maar dan gingen we altijd met het hele dorp er naartoe. De ene bracht stroopwafels mee, de andere toverballen en de volgende. Bij u ook hè? Ja. Toen hadden een hoop kinderen nog geen tv en toen kwamen ze bij mij tv kijken. Ja, zo was dat. Woensdags meestal. Ja, het was wel gezellig, hè? Ja, gezellig. Ja. Maar het was ook echt een happening. Er was ook gewoon echt, er gebeurde echt wat. Ja. Dus je probeert een brug te maken naar het hier en het nu. Dus wij moeten eerst naar hun toe gaan om ze hier te krijgen. En dan kan je het over het nu hebben. Dus zo'n tv die er toen was, die er nu is een heel mooi middel daarvoor. Maar we beginnen altijd in het lange termijn. Tijdens het spelen kijk ik echt steeds de kring rond. Om te kijken of ik alle mensen nog bereik. Als ik zie dat mensen weggaan, dan ga ik met name een beetje naar de mensen toe die weggaan. En die probeer ik dan erbij te halen. Als je denkt dat iemand gaat slapen, hem even aan te raken. Zo schrikken de mensen dan, maar dan zijn ze vaak weer aanwezig. En dan willen ze graag ook weer meedoen. En dan zo gauw iemand daar dan weer bij is, dan ga ik de groep weer groter maken. Keurig. Ja. Verzorgster Geeske gaat uit Elverstaten in Wietmassenwaai naar een cliënt thuis. Omdat ze naar een oordwarp moet, gaat ze met de auto. Ja, we leveren ik zorg in de week. Nou, deze keer is er mevrouw uit Skraat. Dan gaan we allemaal daarheen en dan helpen we haar met wasken. Ja, en als het goed is, dan neem ik die vrouw mooi naar Elverstaten waarom. Ja, die vrouw die staat op een wachtlijst voor het huis, die vindt het wel heel gezellig. Geeske is goed bekend bij vrouw Siemens. Zij is een van de verzorgsters die dagelijks vrouw Siemens helpt. Ga je al lekker sliepen? Ja, maar ik heb 6 uur wekker. Nou, we gaan een leuke dag, Joert. Ja. Nou, op het heen krijg ik alleen maar maanzorg, hè. Zij komen mij af te wasken, af te douchen. En dan zetten ze even koffie voor me. En als ik dan hoor wat hervregen, ze altijd oké, hoor ik wat doen. Maar ik probeer dan zo vallen mogelijk zelf te doen, want ik wat in beweging moet houden. Want dat betekent goed dat je de hele dag in de stoel zit. Maar ja, erin wordt het heel verschrikkelijk moeilijk. Dus dan laat het toch, en daarom ging ik daar nog aan zijn zinnen. Het wordt steeds minder. Ja? Ja, dat is wel vervelend, hè? Ja. Mevrouw heeft een traplift, zodat ze toch boven komen kan om op bed te gaan en om te waschen. Het huis dat vrouw Siemens in Wennet is grif speciaal voor haar. De jaren met haar man had ze het jarenlang kocht.
toen wij dit kochten, toen was een bouwval hier. En toen zit ik geen Ruud meer in, geen casino. De dakpan weer er heel op de stil op nominatie om sloopt te worden. Zo gauw Siemens en zijn vrouw het huis kocht hier en begon een heel lang en drukke periode van opknappen voor haar. Want we hebben 4 jaar werk gehad. Maar we moesten van onderaf beginnen op te bouwen. Dus we hebben al zelf die extensies al hier opgebikt. Die heeft die man hoeren en dan opgebikt. En zij hebben het langzamerhand het opgebouwd. Maar nu zal ze haar dierbare huis spietig genoeg verlitten moeten. Na een week is het te keef. Dan kijk de helft staat het daar. Dan krijg ik een huisje. Een huisje, maar een tuintje. Ik zou hier nou op bril, maar ja, in het redden kun je het redden. Ja, ik vind het wel jammer, maar ik ken je het bril wat hier is. Ik denk, ik moet alles vregen. En ik kan haast net meer redden. Ik ben haast 88, dus dat maak ik wel net. Geeske vult de medicijncassette bij en dan gaan ze te jaren naar Eil van Staten. Voor vrouw Siemens een mooi uitstapje, omdat ze zelfstandig net vol meer op paard kan. Ik ging wel eens even haar in de tuin, even een blakje om en nou krijg ze zoet. Heb ik haar mooi dan hierheen. Ja, ze viert dat al wel eens wat eenzaam daar. Ja, ze komt hier raast te wijnen, ze staat op een wachtlijst. Dus vandaar dat we haar ik wel eens even mooi nemen hierheen. In het Dr. Wumkeshuis maatje Petra en Djuka kleer om een huiskamervoorstelling te jagen van mensen met psychosociale problemen, als dementie. Door de voorstelling moet het makkelijker worden om contact te maken met deze ouderen die het vaak wel last hebben van haar ziektebeeld. Nadat Petra en Djuka van de mooie jongen hebben hoed theatergroep Veders aan voorstelling jouwt, moeten ze het nou zelfs doen. Ze hebben al wel een idee hoe ze het aanpakken willen. Samen halen we herinneringen op uit vroeger, zeg maar van vroeger. En nu. Ja, en nu. Ja, dus dan probeer ik echt reacties los te krijgen bij de meesten. Echt prikkelen, interactie van, hoe ging dat toen? Voordat wij opgingen vanmiddag hadden we wel een goede voorbereiding gehad. Daarin hadden we het idee om 2 typetjes neer te zetten. Ja, een beetje een boerse vrouw en haar wat bekakte zus, zeg maar. En daarin wilden we graag onze verhalen vertellen die wij meemaakten. En wij hoopten dat dat zeg maar dus herinneringen zou opbrengen bij mensen. We hopen dat het vooral een hele gezellige sfeer zou zijn. Het is tijd voor de voorstelling. Petra en Djuka gaan naar de doorbesteding om daar voor de ouderen op te treden. Zo hoop je ze beter contact te krijgen met de ouderen. Gelijk zitten ze al in haar rol. Lutje en loltje. Hallo? Zullen we hier even kijken of hier het is? Kijk het hier wel gezellig, loopt. Goedemiddag. Oh, kijk eens. Goedemiddag. Goedemiddag. Het ziet hier wel erg gezellig uit, Lutske. Het ziet hier gezellig uit. Ja, leuk. Dit spreekt me wel aan. Ja, ik zal me even voorstellen, anders is het niet zo duidelijk. Hey, kijk. Hallo, ik ben Loltje van Doetinchem. Ja. Hallo, en wie bent u? Ja. Wij komen binnen en wij maken dan als eerste 1-op-1 contact. En als die voorstelst, dat vind ik altijd eigenlijk een mooi moment. Want dan komen vaak de verhalen af van, bent u die en die? En mevrouw van den Berg, ja. Leuk dat je hier binnen. Ja, hartstikke mooi. Heel mooi. Ik kom eens binnen en meestal zeg ik van, ken ik die? En dat zeg ik bij deze voorstelling, dat een vrouwtje in de medebewoner zei van, wist wel wie dat binnen? Dus dat vond ik heel mooi om te zien. En je kan even uit je rol als medewerker vallen. Dat vond ik heel mooi. Nou, en ik wie het is. Ik ben je mooi boerdenuut, mooi op moederijken. Ik heb wat skipjes, nemen ze dat leuk. Knientjes, wat geitjes, wat katten en ik heb een hondje. Nou, de les toch ik wel op van de bewoners er wat mij. Nou, ik weet dat ze wat met dieren hebben. En dat weet ik van een aantal. Wij weten ik wat in en hoe het verleden van de bewoner. Dus dan probeert ze toch een klik mij te hebben. We kunnen misschien een beetje bewegen. Het gaat zo. Begin de dag met een dansje. In de oerleuwente van Hielke Stijn gaat Reenske naar haar volgende cliënt Bouwhuis. Hij schreeuwt bijzondere verhalen. En daarom gaat Reenske graag naar hem toe. Bouwhuis, ik even jouw briltje, maar uitzien. Oh ja, dat is net zo gek. Nee, dacht ik al. Ja, dat doe je altijd nou. Ja, dat doe ik altijd. Hè? Het zit er gewoon bij. Nou is die weer mooi helder. Tjurs, daar weer er weer. Een skinnebril hoop ik. Dikke, ja.
Toen ik een keer kwam, voor jou hierheen, toen dacht ik, dat moet al wat van een papier vanzelf. Dat ik dacht, weet je wat, ik schreeuw alle week een verhaaltje. Wat je om een tag gaat. Dan kan de bij ik zeggen hoe het je leven enzovoort. En die vonden dat een hartstikke mooi idee. Dus ik het schreeuw. En nou ben ik al op 120 verhaaltjes. Nou, die stukjes lees ik wel eens van hem. Dan zeg ik van, nou, mag ik dat stukje even lezen? Of scroll je wel eens wat om mij? Nou, dat doet er inderdaad ook wel eens. Laat hem je al hier wel lezen. Dit keert eventjes over Sjoerd en Johannes. Dat zat je wel even jaren geleden. We hebben hier in de troonrit van alles wijen. Ze verheden zijn boeren, burgers en buitenlui. Hele vitale mensen, maar echt wrakken, om samen te zeggen. En zo leven wij hier als één fleurig en harmonieus geheel. Zo doen wij de meesten voor. Zo zitten hier bij de ingang van het troonrit, ook het huis, 2 van uw oude mannen op het bankje. De ene is super vrijzinnig en de andere diepgelovig. En de kerk krijgt wat ze zijn. Het is wat, Johannes. Misschien nog hier zwaar. En dan is het Auremus, dat finaal rond. Dat is juist zo verkeerd, Sjoerd. Misschien nog hier zwaar en dat begint het was. Dat is er al. Met diepe inhoud. Petra en Djoeke jouwen als Lutske en Loltje een huiskamervoorstelling in het Dr. Wumkeshuis. Van de groep Ouderijn op een dagբesteding die problemen hebben met het onthoud. Alle dagen werken ze met deze ouderen, maar het jaar van zo'n voorstelling is toch wat oors. Je had je goed, Sjuk wel. Ja. Ik zie daar een mooie vriendschap tussen elkaar. Eigenlijk had ik een heel mooi gedicht over vriendschap. Je hebt iemand nodig. Stil en oprecht. Die als het erop aankomt, voor je bidt en voor je vecht. Toch butteltje nee hoor. Stil je. Weet je wat dat zeggen wil? Ja. Weet je wat dat scheelt? Nou. Heel veel. Hè? Heel veel. Nou, nee. Ja, dat is toch echt van, ja en nou, wat doe ik? Hè, dat vond ik moeilijk. Pas als het erop aankomt. Ja, met zoete appeltjes is veel lekkerder. Stil nou. Je vindt mijn gedicht net zo mooi lopen, nee, hè? Stil wezen. Ja. Ik ken zo'n mooi dichtje, maar je had steeds hoe borreltjes en zo. Ja. Ik dacht, ik moet nou ophouden. Ik wist even net van hoe nou verder, dan maak ik het ouw, want dan komt het net meer uit. Hoe echt de warmte erin lezen. En dat lukte nou net. En toen dacht ik stop. Lutske, kom schat. Zo gauw het optreden klaar is, volgt er een nabespreking met de coach van de theatergroep om te zien wat ze goed of minder goed dienen hebben. En of de Ouderijn hier uiteindelijk zich baat bij had. Nou, zeg eerst eens, hoe was het? Leuk. Ja, ik vond het echt leuk. Ja, het gedicht liep... Dat liep anders. anders. Wat ik dus heel lastig vond, is dat die ene mevrouw een beetje boos werd, dat die andere doorheen ging praten. Ja. Wat wij dan doen, is dat als zeg maar, jij de overview hebt, want je hebt bijvoorbeeld in dat moment heb jij het gedicht, dat je partner ervoor kiest om bij die mevrouw te gaan zitten. En dan helpt soms, en ook niet altijd, alleen dit. En dat je dan bepaalde begrippen gewoon herhaalt. Maar dat je ook respect naar zo'n mevrouw die dat dus duidelijk stoort, dat er iemand steeds maar doorheen zit te roepen. Ja, die verdient ook respect. Ja, hoe doe je dat? Ja, hoe doe je dat? Ja. Nijwieke in de Mensen van Zorggroep Tellens. Van harte gefeliciteerd met uw verjaardag. Goedemorgen, mevrouw Couperus. Goedemorgen. Ik heb een heerlijk ontbijtje voor u. Oh, dat liep mooi. Gefeliciteerd met uw verjaardag.